What the fuck? Ik doe niks. Hij is dood, dus wat boeit dan? Ik heb nog niet te zien. Kijk maar. It's super dead. klein ding, zeg. Dat is toch een super klein, zeg. Dat niet. Het is dood, it's dead. Oh, lang, zeg. Wauw. Moet ik nou blijven staan hier? Of is dit als een cupje?